This is the BBC, with the Daily Minutes podcast. Oh no, it isn't. I mean, this is the Daily Minutes podcast. This is, however, not the BBC. Daily Minutes, 3 april 2021. Dit is het bulletin van zaterdag. Daily Minutes, 3 april 2021. Dit is het bulletin van zaterdag. Ik zou me haast verspreken, maar dat is iets wat Jurg altijd leuk vond. Ik heb gisteren gehoord, ik kan er bijna niet over praten, maar ik heb gisteren gehoord dat Jurg aan overleden is. Mijn maatje en medepresentator en mede-voorzitter van de Diesta-ronde. Jurgen was iemand die ik eigenlijk de afgelopen jaren meerdere keren per dag sprak. Ik heb hem nooit in het echt ontmoet, maar daar was de vriendschap niet minder om. We spraken elkaar via de chat of via mail en dat veelvuldig. De dag voordat hij echt heel ziek werd, stuurde hij mij nog 3 of 4 mails. Terwijl ik hem ook nog een paar keer op de chat gesproken had. En ja, zo ging dat. Ja, ik had nooit gedacht dat hij er niet meer zou zijn. Hij was een fors stuk jonger dan dat ik ben. En ik weet eigenlijk niet goed wat ik moet zeggen. Behalve dat hij ontzettend gemist gaat worden. Zeker door mij. Ik weet nog dat Rob CNT een paar jaar geleden overleed. En toen heb ik een heel mooie uitzending daarvoor gemaakt. En ik weet niet of me dat bij Jurgen lukt. Ik ben niet super emotioneel daarover, maar zodra ik de microfoon openzet, heb ik moeite om te praten. Dus we gaan zien wat ik doe. Er zijn redelijk wat uitzendingen met Jurgen. Ik zou een aantal leuke fragmenten daaruit kunnen halen. Ik zou ook die uitzendingen kunnen herhalen. Ik weet niet of mensen dat leuk vinden, maar tenminste, ja, we hebben toch een hoop lol gehad. En dat was eigenlijk wel een beetje wat het beeld wat Jurgen bij me opriep en roept. Het was echt altijd een hele vrolijke boel. Dat je ook wel over serieuze zaken kon praten, maar en dat toch gebeurde, maar ja, toch. Het was iemand die Alpha 3, echo. Oh, wacht even dat ding. Even uitzetten. Maar er was iemand die een hele vrolijke uitstraling had, die dat ook overbracht aan iedereen die bij hem in de omgeving was. Ik hou niet zo van mensen in de lucht prijzen bij dit soort gelegenheden. Soms dan doe je dat. Ik weet niet, het voelt gewoon niet zo. Maar het is ook nog een beetje rauw. Misschien dat ik later in de week nog wel eens wat aandacht eraan besteed. Misschien ook niet. Maar ik weet eigenlijk helemaal niet of ik wat ik nu opneem ook wel ga uitzenden. Het was zo bizar. Ik wist dat hij ziek was. Ik maakte me ongerust. En ik had op een gegeven moment wel zoiets van, ik hoor lang niks. Ik heb hem nog gemaild van, als je kunt, laat wat horen. Maar ik dacht eigenlijk, hij zal wel in het ziekenhuis liggen. En Martina, hou eens even op. Hij zal wel in het ziekenhuis liggen, dacht ik. En het is altijd als ik iets stemmigs in wil spreken of ik wil iets doen waar ze nou echt niet vervelend bij moet doen. Wacht even. Daar zijn al mijn poes altijd goed in geweest. Ik waardeer dat verstoren heel erg, maar niet op een moment als dit. Maar goed, ik had zoiets van, nou, als ik zaterdag nog niks gehoord heb, dan bel ik zijn vriendin op. Om te horen hoe het is. Maar gisteravond hoorde ik dus dat er op internet geluiden waren als zou die zijn overleden. En dat bleek dus te kloppen. Ja, ON3JVB.
Nou, ik weet niet wat ik moet zeggen. En ik weet misschien ook geen uitzending te maken de afgelopen, of hoe noem je dat, de komende paar dagen. Het kan best zijn dat dat wel lukt, maar ja, dat is moeilijk. Ik had allerlei plannen. Ik wilde Jurgen nog interviewen. We zouden de gezamenlijke uitzendingen weer oppakken. Ja. En dan ineens, dan kan dat niet meer. Wrang. Nou, het loopt inmiddels tegen 6:30, maar het lukt me niet om om een goede, hoe zeg je dat, tekst die recht doet aan Jurgen te maken. Dus ik denk dat ik daar even mee wacht. Het mooiste is natuurlijk wel als dat snel gebeurt. Maar ja, dat moet dan wel even lukken. Schrijven is makkelijker dan wat inspreken. Dat heb je wat meer in de hand, zeg maar. En zelfs wanneer, zelfs vergeleken bij wanneer je het opleest, hè. Als een tekst is die bestemd is om gelezen te worden. Ja, ik wil ook weer niet, hoe zeg je dat, zo'n uitzending helemaal in mineur maken met treurmuziek en noem maar op. Ik denk dat dat ook niet, zeg maar, is zoals Jurgen was. Op een of andere manier voelt het ongemakkelijk om op die manier over Jurgen te praten. Dus dat is, ik weet ook niet hoe dat zit. Het lijkt ook wel of ik niet wil accepteren dat hij er niet meer is misschien. Maar goed, dat zou wel kunnen zijn dat is wat erachter zit. Nou ja, ik heb moeite om uit mijn woorden te komen. Ik denk dat ik het vandaag gewoon een heel korte uitzending maak. Ik zei aan het begin al van Jurgen die vermaakte zich wel als ik weer eens met de datum versprak. Het was ook wel bizar dat ik ook vorig jaar had dat ik telkens de maand verkeerd zei. En ik bleef nu op februari zitten. Ook al zitten we in april. Ik had ook nog data gemaakt van de week waarvan ik me realiseerde dat Jurgen die nog niet meegeschreven had. Ik dacht, dan moet ik hem dan nog vertellen. Dacht ik, dat woensdag of zo. Ja, dat is allemaal pijnlijk. Echt vervelend. Maar ik ga misschien nog wat moois voor hem schrijven of inspreken. Ik weet niet of dat überhaupt. Soms lukt dat gewoon niet. Hè. Toen mijn vader overleed, toen heb ik echt een schitterende tekst gemaakt. Dat was echt was kwalitatief qua tekst een heel goede tekst. En die deed ook heel veel recht aan de persoon die mijn vader was. Heel veel mensen in de familie hebben die ook gewoon bewaard om later nog weer eens te lezen. Hè. Maar daar heb ik toen heel veel mensen plezier mee gedaan. Dat is misschien niet de juiste term, maar ik bedoel het wel een beetje zo. Mensen hadden er veel aan. En dat is eigenlijk wat ik nu ook zou willen maken, maar dat wil even niet. Ik vermoed omdat ik gewoon zelf te emotioneel ben en dat ik het nog geen plek heb gegeven. Een beetje zweverige term, maar in ieder geval, dat is wel zo. Ja, vervelend dat een goede vriend er niet meer is. Zo is het. This podcast is made by myself. I'm Peter John in English Media. Title music is by Croatian artist Blasko and is published under Creative Commons. You can find this podcast on dmpodcast.net, DM is for Daily Minutes, and on several other platforms. De internetfaciliteiten en studio hardware voor Daily Minutes worden gesponsord door 70MHzShop.nl. 70MHzShop.nl. Daily Minutes Podcast. Whoever hears this is crazy. En microfoon naar retour.